Wanneer dat dan? Oh, een paar jaar geleden in Remunt. Bij de Bankske. Op de Koninginnenlaan. Ja, Oh, wacht! toen liep ik met krakken. Dat klopt. Ja, Maar er is wel wat veranderd. ja hè. Wat is er gebeurd sinds die tijd? Nou, 2 TIA's gehad. Grote boekoperatie gehad. En ik kom hier niet meer uit. Dus het is lekker vertoefelen met fusje, kleine klusjes aannemen. Ja, Kleine klusjes aannemen. ja. Ja, ik doe nog wel kleine klusjes zoals tuintjes betegelen, hekken plaatsen, schuttingen en dat allemaal eigenlijk. Maar dus is net van, hey, kom ik niet meer uit, maar Nee. dat is nog wel tuintjes betekenen. Ja, maar dan ook met tussenpauzes. Hè. Oké. Ik kan niet meer zeggen van ik doe even 3, 4 tuinen op een dag of zo. Ja. Dus dat zou ze niet meer kennen, op de tractor water Nee. gaan halen en... Nee. Dat is allemaal te zwaar voor mij. Hey, maar we kwamen dich toen in Remunt tegen. Ja. Ik zie door de laatste tijd niet meer zitten op dat bankje. Nee, dat is ook kapot gegaan. Dat is echt, andere lui wonen dan nu. Maar die jonge jongen, dat hooghoes, weet je wel, waar Ja. die geile schuttingen stonden. Ja, die is ook vroes. Er woont ook weer een jong echtpaar in. Aan de overkant de oude man is weg. Die is inmiddels verleden. Want wordt dat Donald nog voor ons van die Duitse frikandellen heeft gehaald? Nee, dat is dan met die papegaai. Dat is dan met die papegaai. Ja, die ging voor ons nog wel lekkers te eten halen. Ja. Ja. Maar op zich, de zuster wel anders uit, Ja, maar de zuster wel... flinker. Ja, maar de zuster op zich niet slecht goed. Nee, kijk, de Duitsers eigenlijk alles aan om toch gezellig en goed door het leven te gaan eigenlijk. En ik heb moeten knokken ervoor, dat zeg ik wel. Ja, de drank moeten laten. Een hele hoop dingen moeten laten eigenlijk. Ja. Maar wat bedoel je er met de drank moeten loten? Nou, ik zoop de laatste jaren zoop ik echt weer in de trein. Dus een kratje bier voor mij op een dag waar niks. Toen ik daar weg ben gegaan in Remunt, nou, toen ben ik heel hard goed gegaan ook. Qua gezondheid en noem maar op. Ja, toen heb ik heb afgelopen jaar zelfmoord willen plegen. Maar godzijdank tot ze mij niet wouden daar. Daarboven nog. Dus ik heb... Maar wat... Waar komt hij vandaan? Niels op ons bracht. Ja. Korte hoes. Ja, leuk. Hé, maar dan zoekt ze dus echt niet meer zitten. Nee. Nee, ik heb mijn zuster 2 jaar geleden op 58-jarige leeftijd verloren. Mijn zwager, mijn partner. Ja, dat heeft ik allemaal in de koude kleren gezet, dus zeg maar. Ja, en toen dacht ik in mijn eigen van, ja jongens, dan wil ik ook niet meer verder leven. Dus toen ben ik met mijn vorige scooterwiel, ben ik eigenlijk het perron afgereden hier in Eijk. En zo tegen de Intercity op. Ja. Maar ja, er waren een gooie man, die heeft zijn leven gemaakt voor me. Die is het perron, het spoor opgesprongen en ben goed de scootmobiel getrokken. En ik ben bijgekomen in de baas in Remunt. Ja. En nu, sinds ik verhuisd ben, ik woonde eerst tegenover het spoor hier in Eijk. En nu ik verhuisd ben, gaat het weer stukken beter.
nou zo'n moment dat ze voor zichzelf besloot van ik wil niet meer verder? Nou, bij mij is dat gekomen op een gegeven moment waar mijn kop zo. Dat was uren vol. Had dat ook met die TIA's te maken? Ja. En ook, ik heb longkanker gehad, ik heb een grote boekoperatie gehad, van zie tot zie. Dus het heeft allemaal wel metgespeeld. Dus ja, ik ben er eigenlijk door de kous van de Noord eigenlijk gekropen iedere keer. En op een gegeven moment, ja, de ene crematie naar de andere. En toen had ik gezegd van, jongens, ik wil ook niet meer. Maar ja, de beste man hierboven, die wil me nog niet hebben. Was dat een impulsief moment dat ze op dat perron stond? Ja. Want Nou, ik wou, de bedoeling was, ik wou 14 dagen naar het zuiden gaan, naar Kerkrade. En ja, misschien op andere gedachten komen. En ja, toen ben ik het spoor opgereden. Ik had ingecheckt en alles. En dan eindelijk in mijn leegsloeg goed. Dus de boer is eigenlijk met de trein naar Kerkrade gegaan? Ja. En ja, dat is nooit ervan gekomen eigenlijk. Nee. Haal dat moment nog eens terug. Want dus die is op de trein te wachten. Ja. Maar heeft ze de trein weg laten rijden? Nee. De trein, de Intercity, kwam aan. Hier in Echt. En ik hou toen het Dus punt... de trein was ze mee woes wegrijden? Nee, de Intercity. Die stop je in Echt niet. Ik heb de Intercity zien komen. En toen heb ik eigenlijk ja, de contactsleutel omgedraaid. En pal de voorlangs. En het er met gepakt op de zijkant. De klap gehad. Ja, en toen loog ik midden op het spoor. Dus de trein heeft toch wel geraakt? Ja. Maar ja, dat goede man wat er eigenlijk woord. Dat goede man wat er woord, die heeft me er vanaf getrokken. En die heeft me aan de andere kant van het spoor neergelegd. Ja, en toen heb ik een time-out gehad. En ik wist toen ook niks meer. Bij me van de scootmobiel af heeft gehaald en zo. Dat wist ik allemaal niet meer. Maar het heeft me wel ontzettend geraakt toen. Heeft ze er later nog bij stilgestaan dat als ze zoiets duist, ook als ze op dat moment gaan ontweg meer, maar dat ze ook andere mensen enorm kan traumatiseren door... Ja. Daar heb ik ook bij nagedacht. Ik denk, ja, ik neem anderen met. Het is een trauma wat ze krijgt. En ja, toen heb ik van Arriva en van de NS heb ik ook ja, een grote bos bloemen gehad en een fruitschaal van ga jong, gelukkig dat ze nog leest. Maar het had even verkeerd af kunnen lopen. Ja, en toen zijn ze bij me geweest in de Paas en Romein. Ja, en toen heb ik ook tegen hun gezegd, ik spied tot het niet gebeurd wordt. Ik had liever wel gehad. Maar nog ja, gesprekken met psychiater heb ik toch kunnen zeggen van ik ben blij dat ik er nog ben. Heb je nog steeds gesprekken? Ja. 2 per maand. Ja. En tot nu toe gaat het altijd prima. Dus ik heb nu ook veel meer zin weer om dingen te doen. Ja. Kan geen toeval zien dat we elkaar nog eens tegenkomen, hè? Nee, dat is echt geen toeval, nee. Ik denk, onderweg. Ik denk, ja, dat is hem. Maar ik had dich echt niet herkend. Ik heb dich vanuit een auto zien staan. Ja. En de zwaaierde en de zei ze de reeps onderweg. Ja. Maar hoe lang zal het geleden zien? Ik ben nu, even kijken hoe het Remuinweg, bijna 7 jaar ben ik goed Remuinweg. Ik woon hier al. Maar volgens mij was ik toen nog een keer op bezoek. En was ze misschien al weg, maar was ze een keer op bezoek. We maken dit programma na 8 jaar. En volgens mij is het nog geen 7 jaar geleden. Jawel. Ja. Ja. Oeh, dan vlucht de tijd echt als het plezier is.
Maar het bevalt het goed, Ja, in echt. ja, zeker. Zal niet anders willen. Nee, dat is wel zund, hè? Ja, weg. Als er niet meer brandt, dan weg. Hey, nou zie ik dat het radler is, maar Ja. mag ze nog rijden dadelijk? Ja, dit is maar 2,5. Dat duidt niks met het. Wel als genoeg drinkt, dan duidt het wel gaat. Maar nu ik drink er meestal 3, neem ik er met van toes. En dan ga ik lekker, ja, hier even kijken. Maar de laatste tijd zit er ook geen vissers meer in.